Overheidslijstje. Lijstje vullen. Met hondenuitlaatservice Honden om Utens. U spreekt met Jorn. Dag Jorn, het is mijn boervrouw Sippy. Ik zou graag willen dat je van een beetje mijn hoen uitleest. Ken dat? Ja, waar ligt de honden uit? En ik zou er graag direct een 10 strippenkaart bij hebben willen. Want het is geweldig dat je dat elke wagen een beetje doet. Alida, je stripkaartje, jaloertje. Oké. Dat schreeuwen we in de agenda. Nou, hartstikke fijn. Hoort ze direct. Hoi. Oké, herstel alles noteerd. Om 3 uur moeten we Vicky van de buurvrouw uitletten en het is een teefje. En jaloeren moeten we die uitletten. En die had ik een strippenkaart gekocht. Administratie. Zie je strippenkaart jaloeren. Hey, oké. Kom je. Mickey hier. Kom maar mee. Mickey, Milo, Mickey. Milo, kom maar, Milo. Nou, wij hebben hoendenuitleerservice uit Goeiedoel. Van Edukans, dan bouwen we squalen in de sloppenwijken van Ethiopië. En ja, maar €2 kiest iemand bij een plietmandje met een schrift en een pakje kleurpotleerden. Aha, dus ik heb ze maar om een haaktekening daar in Ethiopië. Ja. Oh, Mickey, kom hier! Mickey, kom! En hoe vaak doe je hem dit? Nou, eigenlijk is het elke dag. Ja. Elke dag als er een hoen uit moet worden. Ja. Mikey. Nee, Mickey. Maar dat is haast elke dag? Ja, sure, want wij willen wel volle mogelijk beschikbaar wezen. Dus het is nog wel aardig, je hebt wel aardig ook dus. Ja. Ja, best wel. Heb je zelf ook een hoen? Nee, wij hebben zelfs geen hoen omdat uw mem allergisch is. Och. Ja, dat vind ik wel heel jammer. Maar daarom ben ik dus in de buurt hoen gaan uitletten. Gewoon van de lol. Dus dan maar een uitlaatservice. Ja. Wel de lusten, niet te lasten.